duidelijk dat Tessa de ware voor hem is. Wolter is al een keertje op zijn knieën gegaan, maar durfde toen op het allerlaatste moment toch niet aan om haar te vragen. Ik heb de hele nacht liggen dromen. Wolter Kroes droomt er al langer van. En eindelijk lijkt hij nu met Tessa de liefde van zijn leven te gaan trouwen. Ik heb het in Oostenrijk geflikt in januari bij haar. Ik ben op mijn knieën gegaan en toen pakte ik haar hand vast. En toen zei ik tegen haar, hey Tessa. Toen keek ze me aan. Toen schrok ze. Toen zei ik, schat, je schoenen zitten los. Ik moet even je schoenen vastmaken. Toen durfde ik het niet aan op dat moment. Maar het had in januari al kunnen gebeuren, inderdaad. Wanneer de huwelijksklokken zullen luiden voor Wolter en Tessa, wordt nog even stilgehouden. Het gevoel is er wel, 100%. Ik heb nog nooit zoveel van een vrouw gehouden als van deze vrouw, dus wie weet. Wolter is, ondanks zijn vele optredens in het land, dolgelukkig met zijn gezin. Want ik zie nu gewoon wat gezinsgeluk betekent. En ik ben nu ook ouder, ik ben 36 nu. Ik vind het ook om thuis te zijn, bijvoorbeeld. Kijk, mijn carrière is nummer 1, maar thuis met de kindjes gezellig samen met z'n allen, zoals met die 4 kinderen bij elkaar, nou, dan zit ik te genieten. Dan voel ik mezelf net Don Corleone in huis. Een soort van godvader met 4 van die terroristen om me heen. Wolter laat weten dat Tessa de vrouw van zijn dromen is. Zij heeft alles wat hij zoekt in een vrouw. Maar zij blijkt niet de enige. Hij zou namelijk ook een oogje hebben op Daphne Bunskoek. Weet je wat ik het leuke vind aan Daphne Bunskoek? Zij heeft diezelfde nuchterheid als Tess. Heel vriendelijk, heel vrolijk, altijd heel gezellig tegen de mensen. Heel normaal, niet uit de hoogte. Ik vind dat een heerlijke vrouw gewoon. Heel gewoon, heel simpel. En dat ben ik zelf ook een beetje. Dus dan kom ik al gauw bij Daphne terecht. Ik heb de hele nacht weer gedroomd. Van je stem, van je mond, van je lijf, van je kont en de tekens op de grond. We zijn zometeen bij u terug met een uitgebreid.